Ik ben onder de indruk van de sfeer hier, met die skippen en met die podia en nou ja, met die verjochting en de echte artiesten. Ellen ten Damme begeleidde wie helemaal prachtig. Ja, want er is natuurlijk een soort variatie van artiesten. Hè? Joer ik weer. Morgen is ik nog een partij dagen. Je bent hier de hele 2 dagen aanwezig of net? Ja, morgen ga ik met de Rie. Gaan we naar het Hollandstalige middagsprogramma. En morgen ga ik naar de kerkdiensten. En dan zit ik op de statenjacht met de commissaris. Ja, zo doe ik dat wat. En dan sluiten we al om 4 uur. Morgen middag. Sneeuwt een middag. En snijdt een middag. En dan hebben we het gewoon. En dan denk ik dat we hele mooie dagen hadden. Dokkum, het wordt er nou echt op elkaar zetten door deze dagen? Nou ja, net alleen nog door deze dagen. Ik had het juist direct zijn bij de ontvangst van alle sponsoren in de bierbrouwerij. Ik denk dat er wat aan de hand is nou, positief. Er zijn krijgen die positief zijn. Mensen die werken keer met elkaar. De admiraliteitsdagen worden steeds sterker en professioneler. Het bedrijfsleven had hele mooie initiatieven. We krijgen heel van 3 regio-deal. De Dokkum Binnenstad, daar hebben we plannen voor om dat verder te maken. En ik daaromheen, paanwerk. Dus ik denk dat het nieuwe team, een nieuwe wargemaster, die krijgt met zijn wethouders en daar is een hele mooie agenda de komende jaren. En daar hebben wij nou dit hier mee dwaande om dat voor te sorteren. We hadden de hele dag nog even nu. We hadden de sneuns met allerlei activiteiten. Maar van de Janne, ik denk dat iedereen eten maakt sowieso. Laten we daarop beginnen. Om 4 uur, 6 uur, foodfestival op de markt. En hier op de Jepsol. Dus men moet net eten sieren of heid. Wat muntjes haal je en hier eten. Maar van alles en nog wat, erg gezellig. Muziek erbij. En van de Janne, Raccoon op een ziel. Maar de Dirty Daddies, daarna. En op de markt, likwijls, Davine Michel en Busy. Maar erom tekenen, zoveel artiesten binnen. Ja, wees nou. En dan gaan we morgen ook nog, hè? En wat zit er dan morgen op het programma? Want morgen beginnen we om 10 uur. Ons commissaris is erbij van de Kening met de Tjerkendienst. Met Cela, we hebben een ontzettend leuke dienst. Levendig koffieconcert, dus met elkaar daarna een gratis bakje koffie van de horeca hier in Dokkum. En dan middags het alom geprezen sing-along. Dus dan is het eigenlijk onze regio weer een beetje bij elkaar. Dan gaat iedereen een groot deel van de gasten boeten Dokkum weer wat naar huis waarschijnlijk. En dan is het eigenlijk een heel leuke afterparty dan. Eerst op een ziel en daarna met Lietse Hille en Daniel Metz op de markt. Dus we zijn er nog net.